Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat de vermeende brandstichter is vrijgesproken in hoger beroep. Het gaat om de zaak tegen Alphason S, met de bijnaam Goofy of Zoontje. En die is gisteren vrijgesproken in het vonnis van het Hof van Justitie. In eerste aanleg was hij veroordeeld tot 12 jaar gevangenisstraf, waarna hij in hoger beroep ging. In dit hoger beroep heeft zijn advocaat, meester Zahedi, het Hof ervan weten te overtuigen dat zijn cliënt niet degene was die op 1 januari 2025 een brandbom in de woning van zijn ex-partner in Groot Santa Marta had gegooid. In eerste instantie had hij verklaard dat hij de dader was, maar dat deed hij volgens hem onder druk van 2 criminelen. In werkelijkheid zou hij niets met de zaak te maken hebben. De zaak heeft toen veel ophef veroorzaakt op Curaçao, omdat er verschillende mensen ernstig gewond raakten. 5 slachtoffers met brandwonden, waaronder een 11-jarige. Deze jongen liep brandwonden op van verschillende gradaties van hoofd tot voeten. Het was een vreselijke situatie en het leek erop, volgens het Openbaar Ministerie, dat deze man Alphason de dader was. Maar onder meer uit gegevens van de telefooncentrales blijkt dat hij niet aanwezig kon zijn op de plek waar de brand stond op het moment zelf. Hij was ergens anders. En ook heeft de rechter bepaald dat de man een laag intelligentieniveau heeft. Dat was ook de reden dat hij in eerste instantie in plaats van 14 jaar 12 jaar kreeg. Maar nu heeft het Hof opnieuw naar de zaak gekeken en zij hebben de man vrijgesproken van alle beschuldigingen. Het Hof gaf aan een brief te zullen schrijven aan de familie, aan de getroffen familie, om uit te leggen hoe het tot deze beslissing is gekomen. En dat zal voor de familie niet makkelijk zijn. Overheid ontvangt meer belasting dan verwacht. Ja, daar moet de overheid natuurlijk heel blij om zijn. En ook de burgers van Curaçao hebben aangetoond daadwerkelijk de belasting te betalen die ze moeten betalen. En zelfs meer dan gepland. Dat was op 520 miljoen gulden gerekend in het eerste kwartaal van het jaar. En er is uiteindelijk 557 miljoen binnengekomen. Dat is 37 miljoen meer. En dat ging vooral om winstbelasting, omzetbelasting en motorrijtuigenbelasting. De loonbelasting en de accijns op alcohol leveren juist iets minder op. Gouverneur bezoekt Hawaii. De gouverneur Maurits de Kort heeft een bezoek gebracht aan de stichting Virgen de Rosaria. En dat is de plaats bij Hawaii, want Virgen de Rosaria heeft meer afdelingen, maar bij Hawaii heeft hij een bezoek gebracht gisterochtend tussen 10 en 12. En hij heeft ook uitgebreid met de bewoners van het bejaardenhuis gesproken. En dat zag er gezellig en vrolijk uit. De gouverneur is bezig nu met verschillende bezoeken over het eiland en wilde zich graag op de hoogte stellen van de mensen die in Hawaii wonen. Huis afgebrand in Caya Cornovés en dat is gisteren gebeurd. In de ochtenduren kreeg de politie een melding van een woningbrand. En dan met meteen een brandweerdelegatie. Dus er werden verschillende voertuigen naartoe gestuurd. En toen deze ter plaatse kwamen, sloten ze de stroomtoevoer van de woning af. En begonnen met de noodzakelijke werkzaamheden om de brand onder controle te krijgen en te blussen. Eén van de woningen brandde volledig uit. Een andere woning is bespaard gebleven. En dat is dankzij het werk van de brandweer. Die liep wel enige schade op door vuur en rook, maar dat is beperkt. Tijdens de bluswerkzaamheden kreeg een brandweerman om nog onbekende redenen een elektrische schok, waardoor hij gewond raakte. Er moest een ambulance komen en de man is doorverwezen naar zijn huisarts. Saba stopt met zoeken naar wandelaar. Dat heeft gezaghebber van Saba gisteravond bekendgemaakt, Jonathan Johnson. Er is 8 dagen lang gezocht naar Erik Matthijssen. Die was vorige week woensdag gaan wandelen op Saba en daarna niet meer teruggevonden. Maar nu is besloten om de zoektocht te beëindigen. Dat is gebeurd na overleg met het crisisteam. Johnson spreekt over een moeilijke beslissing en hij benadrukt dat verschillende teams onvermoeibaar hebben gezocht. Er zijn onder meer helikopters ingezet, drones, speurhonden. Mariniers hebben gezocht.
Er is in het water, op de grond, overal is er gezocht, maar er is niks gevonden van Erik Matthijssen. Hij was een ervaren wandelaar en hij was werkzaam op Saba om te werken aan een communicatietoren voor Defensie. Hij was ook lid als ambulanceverpleegkundige van het OESAR-team, dat zelfs bedoeld is om mensen die verdwijnen op te sporen. Die zijn uiteindelijk ook naar Saba gekomen om hem te vinden, maar het heeft niet mogen baten. En dit is niet de uitkomst die we hadden gehoopt, aldus Johnson. Zijn gedachten en medeleven gaan uit naar Eriks familie, vrienden, collega's en iedereen die hem kende. Curaçao pleit voor internationale hulp bij wereldwijde virusuitbraken. Dat heeft minister Tyrone Boekhout van Gezondheid gezegd. Die heeft deze week Curaçao vertegenwoordigd op de belangrijke medische wereldtop in Genève. Als onderdeel van de Nederlandse Koninkrijksdelegatie sprak hij daar met wereldleiders over de aanpak van pandemieën, stijgende zorgkosten en de toegang tot medicijnen. De minister mocht namens het hele Koninkrijk 2 grote toespraken houden. Daarin waarschuwde hij dat gevaarlijke virussen, zoals ebola en het hantavirus, zich niet stoppen door landsgrenzen. Daarom is internationale samenwerking bittere noodzaak, vooral voor kleine eilanden zoals Curaçao, die bij een wereldwijde crisis extra kwetsbaar zijn. Man Pin eist debat over vrije toegang tot de stranden op Curaçao. De oppositiepartij Man Pin in de Staten maakt zich grote zorgen over de privatisering van de stranden op Curaçao. De fractie heeft een openbare vergadering aangevraagd om te debatteren over de vrije toegankelijkheid van de kustlijn. Zoals bekend heeft Selfrin Sambo als bezorgde burger een handtekeningenlijst geopend en daar hebben al meer dan 16.000 mensen de petitie getekend voor vrije toegang tot de stranden. En Man Pin wil hierover praten in het parlement met de ministers van VVRP en van Gezondheid, Natuur en Milieu. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen op Sint Maarten, want het aantal cruisepassagiers op dat eiland is flink gestegen in het eerste kwartaal van 2026. Het is namelijk met 23% gestegen vergeleken met het eerste kwartaal van vorig jaar. En dat betekent een stijging van 57.000 passagiers. Daarmee zijn er meer dan 314.000 cruisepassagiers in het eerste kwartaal op Sint Maarten gekomen. Dat is een indrukwekkend aantal. Noord-Amerika, de Verenigde Staten en Canada bleef de belangrijkste herkomstmarkt. En daarmee zijn ze goed voor bijna 68% van alle aankomsten. En daarmee laat Sint Maarten zien dat ze goed bezig zijn met de cruisepassagiers. De ene grootste markt was die van de Europese Unie. En de Caribische regio registreerde bijna 10.000 aankomsten en ook een min of meer gelijk aantal van mensen uit Midden- en Zuid-Amerika. Die hebben allemaal in het eerste kwartaal Sint Maarten bezocht. Politie Curaçao zoekt man in verband met gewapende overval. Er is ook een portret verspreid van de 35-jarige Argenis Cesar Luis Martis in verband met een overval. Hij werd geboren op Curaçao op 1 oktober 1990. De politie roept het publiek op om direct contact op te nemen wanneer hij wordt gezien. En dat kan aan nummer 674-0173 of aan de centrale meldkamer 917. Dan hebben de mariniers versterking ingebracht in de samenwerking met Colombia. Mariniers van de Marine Squadron Carib en het bootpeloton trainen van 11 tot en met 22 mei samen met de Infanteria di Marina Colombiana
Tijdens een oefening in het uitdagende riviergebied nabij Turbo werkten beide eenheden intensief samen om kennis, ervaring en procedures uit te wisselen gedurende operaties op en rondom het water. En daarmee hebben de Nederlandse en Colombiaanse mariniers zij aan zij getraind in een realistisch scenario. En de trainingen zijn goed verlopen, aldus Defensie. Dan gaan we nog naar een scooterrijder die gewond is geraakt bij een ongeluk op Curaçao. Dat gebeurde gisterochtend bij de Camina Duvert Boy Nicolina. Daar kwam de politie na een melding een personenauto en een scooter tegen die met elkaar in botsing waren gekomen. De mannelijke bestuurder van de scooter raakte gewond. Hij klaagde over flinke pijn aan zijn been en zijn arm. En met een ambulance is hij naar het CMC vervoerd. Agenten moesten toen de weg afsluiten om het ongeval af te kunnen handelen. Dan gaan we tot slot nog naar internationaal nieuws, want honderden mensen hebben zich verzameld bij de Amerikaanse ambassade in Havana in Cuba op oproep van de Cubaanse regering. Het gebeurde nadat Amerika afgelopen woensdag de voormalige Cubaanse leider Raúl Castro heeft aangeklaagd wegens moord. Dit voedde de speculatie dat president Donald Trump zou proberen om het land ten val te brengen. De aanklacht tegen de voormalige president, die inmiddels 94 jaar oud is, houdt verband met het neerschieten van 2 burgervliegtuigen in 1996, bestuurd door anti-Castro-piloten. Het Amerikaanse leger maakte bekend dat het vliegdekschip, de USS Nimitz en begeleidende oorlogsschepen de Caribische Zee zijn binnengevaren. Maar volgens de Amerikaanse president Donald Trump heeft dat niets te maken met intimidatie van Cuba. Helemaal niet, aldus Trump. Nou, we houden de situatie voor u in de gaten. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Het is weekend, dus we zijn er maandag weer. Ik hoop u dan weer te zien. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.